hier is. Dat ik ga niet weten. Nou, kom. Verder, kom. Gewoon even voor. Hier, check het. Hey, even die spaat. Even die spaat. Je ziet er nog beter zien. Oh, nee. Verder. Ja, je zit lekker stil. Hey, we moeten het te max serieus. Hey, zie je zeker dat het hier is? Ja, zeker. Ik zit 100% zeker. Het is hier verder. Hey, kost het. Is dat niet het elkaar? Gast. Kent. Ja, zeker. Is dat? Ja, het staat.